Freddy de Haan. Nou, hoor. Ja, het is het, hè? Dit weer het. Ja, nee, het was trouwens het BVNL, die had een geweldig dien. CDA had toch een beetje stand houden. Maar dit eerste deel, de FNP, van het fjouwer hier, het werkje, wordt belenen, noem maar in. Hoppa, dit eerste deel bedankt. Wij gaan ervoor, we zetten het erop, we hebben alle fjouwer hier met het wandelwest binnen. En zo gaat het erop. Geweldig. Ja, nee, wie ben je gewoon trots op. Maar wie doet voor de inwoners van dit eerste deel en dat boven doen en zo brood het tegen. Dus bro is opzieken, bro uw stiepje, bro uw vragen stellen en wij zijn er van je. Want zij het. Want daarvoor ga ik op u stemt. Ja, Top. de meeste stemmen inderdaad. Er is nog net helemaal duidelijk hoeveel zitten dat budget. Heeft een idee daarover? Ja, en als het roeg wij besjoest is het 4-5. En er kan een rest zit komen, maar dat denk ik net. Ik denk gewoon 4-4 en BVNL draaien. Tevreden mee? Nou ben ik even stil. Ik heb voor het antwoordje matten. Hè? Ja, nee, ik vind het dwarstrollers. Het is natuurlijk dwarstrollers in dat je voor het eerste keer als FNP nummer 1 in het eerste deel binnen. En daar ben ik ongelooflijk trots op het bestuur van FNP, op mijn oren collega die het leden van FNP. Ik ben trots op alle jaren en het is gewoon dwarstrollers in dat je nummer 1 binnen. En natuurlijk heb ik wel gehoopt dat we nog iets groter werden zullen, maar dat hoeft net, want dit is het. En dit is prachtig. Dwarstrollers in. Ja, wat zijn hier van de dingen waar je echt van zegt van nou, hier gaan we nog echt op inzetten? Nou, ik had in alle dorpen, roeg wij alle dorpen op 2 mei, had ik de flyer in West. En ik ben schrokken van de jarenmoeder bij sommige mensen thuis. Dat mensen sjocht die het gewoon, dan brengt de flyer tot de bus en dan sjocht mensen op een bank zitten die hadden tekkers lezen. Dan denk ik, waarom een tekker, een heim met koud, dat denk ik, ja de gas. Dus ja, wie maakt echt, wij willen als FNP volle meer inzetten op een jarenmoederbeleid in het eerste deel, want dat maakt oors. Het kan net zo wezen dat de een het hartstikke goed had. Helemaal terecht, die werken het ervoor. Gun ik alles, wij gunnen hun alles als FNP. Maar we moeten ik van die oren, de onderkant, die het net zo goed hadden, maar voorop komen. In het eerste deel moet gewoon iedereen goed hebben. En natuurlijk, daarna gaan we met de oorlogspeerpunten verder bouwen in alle dorpen. We komen op voor de jeugd. En totaal geen fusie komt er net. Maar ja, de jaarmoeder, dat vind ik echt schrijnend. En dat meen ik oprecht. Ja, ben er al ideeën hoe je dat aanpakken willen? Nee, ja, heel veel ideeën, maar net op dit moment. Nee, ik ben nog fiesterbreed en enthousiast en ik zit vol adrenaline, dus nee, net op dit moment. Maar hoe we dat oppakken, ja, ik in de coalitieonderhandelingen, dat mij nemen. Dat is zeker een goed punt, daar jet het. En daar moeten we dit, vind ik, voorop lezen. Eerst maar even een feestje vieren. Ja, zeker even een bij mij, de hele nacht feest en morgen ben we er weer. Gefeliciteerd. Hey, hartstikke bedankt, Jim bedankt en het eerste deel, top, bedankt.